Bij Heerenveen gaan ze er stiekem al een beetje vanuit dat Rapid Boekarest de tegenstander wordt. De Roemenen hebben het eerste duel tegen Mipa met 3-1 woen. En Rapid Boekarest is een goede ploeg. Verleden seizoen eindigde de club als vierde in de Roemeense competitie. En ze waren al 3 keer landskampioen en ze wonnen maar liefst 11 keer de nationale beker. Toch maakt het de Heerenveen-trainer Marco van Basten net zo volle uit waar het nou uiteindelijk de tegenstander wordt. Rapid Boekarest of toch Mipa uit Finland. Ik heb geen voorkeur. Ik wacht gewoon rustig af en uiteindelijk kan je alles naar je toe praten en van je af praten. Dus ja, ik vind dat allemaal niet zo'n big deal. Heerenveen wil graag de volgende ronde heljen. Maar nevens verdediger Ramon Zomer is dat geen makkelijke opjefte als Rapid Boekarest de tegenstander wordt. Fanatiek publiek, stugge ploegen die altijd hard werken, dus makkelijk zal dat zeker niet zijn. De man in de Heerenveen-selectie met 4 de meeste Europa League-wedstrijden achter zijn namen is Brian van der Bussen. De Belgische doelman had het met Heerenveen al in een heel soort internationale topclubs opgenomen. AC Milan natuurlijk de uitschieter, Newcastle. Steaua Boekarest was ook heel mooi, Stuttgart, Olympique Marseille uit was ook top. Ook in Boekarest had Brian van der Bussen al vaker west. Zijn mooiste herinnering dat Gerrit van 2006, toen Heerenveen het opnam tegen Steaua. Toen we tegen Steaua Boekarest hadden we thuis 3-1 verloren, maar toen besloot de president op te komen kijken en dan deelden ze kaarten uit op straat en toen was er opeens 60.000 man met de president erbij, volle sfeer, dat was echt ongelooflijk. Dus dat zijn mooie dingen om mee te maken. En, jullie wonnen die wedstrijd? Ja, we wonnen die wedstrijd met 1-0. Heerenveen speelt het eerst in Boekarest op 2 augustus en dat is nog midden in de voorbereiding op het nieuwe seizoen. Maar nevens trainer Van Basten is dat geen enkel probleem. Wij zijn 30 juni begonnen, dus we zijn dik een maand bezig en we hebben dat op die manier ook afgestemd. Dus we zullen 2 augustus gewoon klaar zijn, of het nou de Finse ploeg is of de Roemeense ploeg. De returnwedstrijd wordt spelen op 9 augustus in het eigen Abel Enstra stadion.